Al een jaar lang is Douwe Tolsma alle dagen druk in spier in de Laurentiuskerk in Kimswerd. Onder leiding van master timmerman Gosse Damstra leert hij hoe je het interieur van oude gebouwen restaureren moet. Een ambacht dat je net in de squalbank kan leren kennen. Het ROC Friese Poort begon daarmee een speciaal leerproject van oude leermasters en jonge gezellen. Wij worden een oudere generatie, wij moeten toch wat terug. Dat het werk gewoon teruggaat en dat er een beetje beleving bij zit, dat is zo belangrijk. En dan hij zijn knaap een uur lang bij je. Hoe bevalt dat? Nou prima, ja best. En hij had er echt idee bij, hij ziet het uit, hij pluist het nou het waarom ergens van en dat is het mooie. Ik vind het wel een goede leermeester. Ja. Hij had wel ervaring die er mij mee deelt in het werk. Ja. Is het echt wat een makkelijk man? Een makkelijk man? Nou, net altijd. Nee. Nee, hij wil wel dat ik het goed heb. Damstra leert zijn gezel alle kneepjes van het ambacht. Van panieldwarkes om wannebalken ta. Meest gerust ben ik op mijn krul die ik daar maken ga. De karbeel en het sleutelstek. Dat vond ik het mooiste van de meid. Hoe lang had ze er mee aan de gang best? Het geheel ongeveer 2 weken. Oh, een week, ja, een week. En dat is nou die balkje. Dat is nog mijn boogje, ja. Met de komst van nog een nieuwe restauratietimmerman liet het oude ambacht weer takkems te hebben. Spietig genoeg is dat nog net het geval. De jongeren hebben een grote belangstelling ervoor. Het is helaas zo dat de bouw op dit moment gewoon er net goed voor staat. Dus heel veel werk is er op dit moment net. Daar terug moeten wij soms ook nee zeggen. Want het is natuurlijk worstelen dat de jongens een BBL-opleiding doen. En ze moeten een baan hebben in de restauratie. Nou, dat wil net altijd slagje. Er is geen geld meer voor. Er is eigenlijk te weinig geld voor. Ja.